In Driels gaat het om dit gebouw. Je ziet jeder de boekhandel. Het zit nou leeg en er moet wat mooi gebeuren. Het pand van boekhandel Visser, dat was altijd het hart van Ijlst. Ook het sociale hart, daar gingen de praatjes rond. Plus, het was een winkeltje waar je van alles en nog wat kon krijgen. Zei Flip van Doorn. Toen mijn oren inwenners, hij is al een plan bedacht wat er nou gebeuren moet met het gebouw en met Driels. We willen inzetten op de toeristen, zodat het pand in het seizoen een functie krijgt als zeg maar de balie van Ijlst. Waar mensen fietsen kunnen huren, bootjes kunnen huren, informatie krijgen over routes in de omgeving. En daarnaast, en boven vooral de rest van het jaar, dat het een functie heeft voor de Ijlsters zelf. Er zouden workshops gegeven kunnen worden. Diverse winkelfuncties, ook winkeltjes in een winkel zou mogelijk zijn. De ideële stichting Dwarp en Bedrijvenfonds zou helpen kunnen. Zij willen graag de leefbruns op peil houden. Zij hebben in de gemeente Zuidwest-Friesland nou zo'n van dit soort gebouwen op het eeg. We hebben op dit moment zelf 30 gebouwen ongeveer in bezit. Die 30 gebouwen, dat is voor u eigenlijk het middel om bij te dragen aan dit soort doelstellingen. Als een ondernemer na een aantal jaren zegt, ik ken het zelf keepje, want vaak is het voor een startende ondernemer juist moeilijk om een financiering te vinden. Na een aantal jaren ken dat vaak wel. Dus zo proberen wij eigenlijk een spoor nooit te litten van panden waar wij aan het begin even geholpen hebben en die het op een gegeven moment gewoon zelf verder kennen. In Driels hopen ze dan dat de bootje-toeristen net terugvaren, maar onlezen. Wat ik nog wacht op de bootjes is Teer de Inema, uitbater van het café van Oude-Leijen, de Hofstedenroute. Maar help van het Dwarp en Bedrijvenfonds is de kroeg Redden van de Ondergang. We hebben aan de achterkant een mooie uitbouw gerealiseerd. Dat is nou weer goed te zien. We hebben daar een fietspad langs gekregen, de vaarroute er in de pal langs en de combinatie van café met eterij zorgt ervoor dat de ondernemer daar een bestaan hebben kan. En een aanbod waar het dorp hartstikke blij mee is. Die hebben zich echt heel erg inzet om het van elkaar te krijgen. En waar de toerist ook blij mee is. Ik geef wel het zin. En hier dit kind zonder de steun van DBF? Nee. Dan hier dit nooit ken. Nee. Dit gedeelte net? Nee. En dan hier de kroeg, ik geen bestaan gaan? Dat denk ik net, nee. Dat gaat wel heel moeilijk worden. Hier moet de noordelijke Alverstedenroute Hielendal kleer wezen en hoop het in te maken op een soort wettertoeristen.